Van nazomer naar mist. Om van deze foto een mistfoto te maken, moeten er verschillende dingen gebeuren. Ik moet de verzadiging omlaag halen. Het verloop naar de bomen in de achtergrond moet vaker worden. En dan moet er moet nog wat uh, mistvlaarde bij. Laten we om te beginnen is eerst de verzadiging eruit halen en dat doe ik natuurlijk met een aanpassingslaag. Dat vind je hieronder bij het zwart witte bolletje en dan klik ik op kleurtoon verzadiging. Boven mijn laag komt nu een nieuwe laag en dit is mijn filter en daarboven staan dan de instellingen van het filter en heel simpel ik haal gewoon de verzadiging omlaag. Vervolgens maak ik nog een aanpassingslaag. Wederom kleurtoon verzadiging en met deze ga ik mijn verloop naar achteren maken en hoe ga ik dat doen? Heel simpel, ik slinger de verzadiging naar nul en ik slinger de lichtheid naar het maximale en heel mijn laag is nu puur wit. En bij de aanpassingslaag zit ook een laagmasker en door een gradient te maken van wit naar zwart, Zie je dat er een verloop komt. Dan nou zit zwart in dit geval bovenin het filter en dat moet onderin zitten. Maar met Ctrl-I kan ik dat heel makkelijk omdraaien. En hiervan zet ik de dekking een klein beetje lager, zodat je de boompjes in de achtergrond nog net kunt zien. Goed, nu heb ik op zich al een totaal andere foto. Het is al veel mistiger. Maar ik wil eigenlijk voor de Gein nog wel wat mistvlagde onderin. En dat doe ik door een aantal wolken te renderen. Ik maak een nieuwe laag aan. En ik ga naar filter rendering en wolken. En je ziet er worden wolken gegenereerd. Ga ik van deze laag nu de dekking aanpassen naar bleken? Dan wordt het zwarte onzichtbaar en hou ik alleen het witte over. Nou, ik ga dit nog een klein beetje uit elkaar trekken en vervormen. Maar eerst ga ik er een beetje de harde randjes afhalen. En dat doe ik met het filter Gaussiaans vervagen. En hoe ga ik dat doen? Dat ga ik doen in een slim object. Dus ik ga mijn laag. Aanpassen naar een slim object door er met rechts op te klikken en omzetten in slim object te kiezen. En vervolgens ga ik naar filter, vervagen en Gaustiaans vervagen. En het maakt even niet zozeer uit wat je hier kiest. Want je ziet het, je filter komt eronder bij als een slim filter. Zou ik nou dubbel klikken op Gaustiaans vervagen. Dan krijg ik het filter weer terug en kan ik het gewoon nog aanpassen naar wat ik wil. Op zich is dit wel aardig. En dit ga ik vervormen in een soort uh, trapeziumvorm. Ik ga om te beginnen een stuk uitzoomen. En als ik nou op Ctrl-T druk, mag je deze melding even lezen voor jezelf en negeren. Dan kan ik met de rechtermuisknop kiezen voor perspectief en gewoon een van de punten uit elkaar trekken. En mijn mistvorm krijgt dan een beetje een soort perspectief naar achteren toe. Je drukt op Enter om dat toe te passen. Alleen, dit zit nu over de gehele foto en dat is nou ook weer niet de bedoeling. We willen dat maar selectief en dat kan heel eenvoudig gewoon met een laagmasker. Dat vind je hieronder, het witte vlakje met het zwarte bolletje. En je ziet, er komt een masker bij. Druk je nou op Ctrl-I, keer je het om, is je effect weg. Maar het mooie is, ga je nu met een kwast aan de slag. En pak je een beetje een grote kwast voor de voorgrond en je gaat gewoon met bepaalde stukken door het wit in de voorgrond. Dan zie je dat je die wolken erbij krijgt. En zet je nu de dekking wat lager, dan lijkt het ook nog gewoon een klein beetje natuurlijker. En zo wil ik bijvoorbeeld ook wat wolkjes in de achtergrond. Ik maak wederom een nieuwe laag. Filter, rendering en wolken. Ik maak er een slim object van. En ik pas met Gaussiaans vervagen mijn vorm een klein beetje aan. Druk op OK, zet de dekking in Bleken. En nu ga ik met het verplaatsgereedschap gewoon eens even wat dingen verschuiven om te kijken of ik krijg wat ik wil, waar ik het wil. En ik maak ook hier een laagmasker aan en verf gewoon heel simpel alleen de mist waar ik hem wil. En door de dekking wat lager te zetten, wordt het natuurlijker. En op die manier maak je dus van je zomerslandschap gewoon een mistige foto, alsof het heel vroeg in de ochtend is. Bedankt voor het kijken. Volgende keer ben ik er weer. Waarschijnlijk dan een filmpje over Lightroom. Maar tot de volgende keer. Doei doei.